Nou, hier gaan de tomaatplanten, die gaan over de lopende band. En die zijn ze in een imaging unit geweest, waar er dus metingen worden gedaan aan de plant. En die metingen worden gedaan aan de hand van het foto's maken van een plant. En aan de hand daarvan kunnen wij zeggen van oké, wat is de status van de plant die door het meetunit is gegaan. In this compartment we grow tomato plants for the digital twin experiment. The climate of the whole compartment is controlled by the computer, and we have different sensors to measure it for temperature, for the radiation. We measure the plants 3 times per week, and this is done in the next compartment. Well, it is really like top level high-tech greenhouse. Yeah. My part is to develop the plant growth model of the tomato that can predict the growth of the tomatoes, and also it can predict crop yield. Nou, Digital Twin is een model, een wiskundig model. En wat je daarmee kunt is de evolutie van een plant, die kun je dan gaan voorspellen. Dus hoe gaat zo'n plant groeien in de toekomst? Wanneer komen de tomaten aan te hangen? Waar komen de tomaten? Hoeveel tomaten en hoe groot worden de tomaten? Stel nou voor dat ik wat verander in de kas, bijvoorbeeld temperatuur. Of stel nou voor dat ik een blad van een tomatenplant afhaal in de Digital Twin, in het model. Wat gaat er dan gebeuren? En zo kunnen wij dus bestuderen van nou oké, dan weten wij dus, oh als we dit doen, ja, dan krijgen we meer tomaten. Oh, nou dat is goed nieuws, want dan gaan we dat hier dus ook doen. En dan gaan we testen of dat in een echte kas ook werkt. Dat is heel moeilijk, want het is een levend organisme. Dus hoe ga je dat modelleren? En er zijn natuurlijk wel standaard vergelijkingen, die zijn allemaal in de literatuur aanwezig. Maar je kunt het al zien, de ene plant is niet hetzelfde als de andere plant. Dan heb je nog verschillende soorten planten en daar zit allemaal verschil tussen. Dus dat is een heel ingewikkeld proces. En ook daar zit een trade-off in, want je kunt natuurlijk nooit zeg maar, een model hebben wat 100% de werkelijkheid representeert. 100% dat kan niet. Dus er zit altijd een soort van mismatch in. Alleen, we proberen met een Digital Twin wel zo dicht mogelijk bij die werkelijkheid te zitten.